Nou ja, welkom in ieder geval in deze lekker warm hokje. Mijn sessie gaat dus over machine learning toevoegen aan jouw applicatie. Mijn naam is Eelco Koster. Ik werk sinds februari voor Quintor. En daarnaast werk ik al meer dan 15 jaar, zo'n 17 jaar in IT. En de laatste 6 jaar eigenlijk werk ik voornamelijk met Azure. Mijn werk bij Quintor houdt voornamelijk in softwareontwikkeling, cloud-architectuur en onder andere het geven van trainingen. Waarom deze sessie? Als eerste hebben we daar in ieder geval, machine learning wordt steeds meer gebruikt in dagelijkse toepassingen. En een aantal voorbeelden van zijn bijvoorbeeld dat je Netflix recommendations krijgt over welke series je ook nog meer kan kijken. In Office zit iets van 150 verschillende functies die onder andere machine learning gebruiken. Als je de laatste versie van Office gebruikt en je gaat onder andere een afbeelding toevoegen, kan hij zelf een aantal teksten er al bij zetten van wat er op het plaatje staat. Je kunt tegenwoordig een extra hulp krijgen bij het ontwerp van je site of van je pagina, dat daar extra dingen bij komen. Het zijn allemaal dingen die met behulp van machine learning nu worden toegevoegd. En aan webshops maken natuurlijk steeds meer gebruik van machine learning. Zoals klanten kochten ook en reviews en dat soort dingen die allemaal met behulp van machine learning zo worden neergezet dat de mooiste reviews natuurlijk bovenaan komen en de slechte reviews niet altijd helemaal bovenaan in ieder geval komen. En nou ja, voor de meeste mensen wel bekend denk ik dat die kentekenherkenning in garages tegenwoordig is. Dus als je uitrijdt niet meer je kaartje erin hoeft te doen, maar dat je op basis van je kenteken al weet dat je betaald hebt. Dus dat is beschikbaar. En ja, dat kan omdat die techniek nu ook gewoon beschikbaar wordt. En niet alleen voor hele grote bedrijven, maar zo langzamerhand wordt het ook voor een gemiddelde ontwikkelaar wordt dat gewoon mogelijk. Alle grote IT-bedrijven die zijn er nu mee bezig. En onder andere ook Google, IBM natuurlijk en ook Microsoft en Amazon zijn allemaal bezig om te zorgen dat machine learning gewoon mogelijk wordt voor iedereen. En ja, die rekenkracht wordt ook steeds meer toereikend voor iedereen, mede door gebruik maken van de cloud. En als laatste, waarom deze sessie? Het begint zo langzaam een beetje het nieuwe normaal te worden. Tenminste, dat is zoals ik het vind. En onze klanten zien ook dat deze functionaliteit inmiddels mogelijk is. En die zullen ook aan ons gaan vragen van, ja, hey, dat is leuk en aardig als ik al die plaatjes op mijn site heb. Maar ik wil wel automatisch zorgen dat daar de goede plaatjes komen. En dat er geen plaatjes worden geüpload met naaktcontent en dat soort dingen. En vroeger was het, ja, lastig, hoe ga ik dat doen? Ja, tegenwoordig ontkom je daar niet meer aan. Ook de concurrentie staat niet stil. En we moeten dus eigenlijk wel een beetje mee om dit soort functionaliteit ook te gaan toepassen in onze applicaties, denk ik. Nou, hoe gaan we dat dan doen? Mijn doel van deze sessie is 45 minuten. Ja, nou, het is nu precies de goede tijd. Moet eigenlijk iedereen machine learning kunnen toepassen. En dat doel is best wel hoog gegrepen. Want machine learning is in principe niet heel erg eenvoudig. Dus heb ik een trucje uitgepast van hoe kunnen we dat nou allemaal toepassen. En daar heb ik een aantal mogelijkheden voor van wat we dan kunnen gaan doen. Nou, welke opties hebben we dan? Een van de opties is gebruik maken van Cognitive Services API. In 5 categorieën zijn er iets van 30 API's die op dit moment gewoon al door iedereen gebruikt kunnen worden. En die zijn gewoon aanroepbaar als een REST API. Een stapje daarbovenop, wat ongeveer hetzelfde is, maar dan toch wel iets anders in functionaliteit, zijn de Cognitive Services Custom API's. Dat zijn diezelfde API's, alleen dan aanpasbaar en toepasbaar voor jouw realiteit. Dus je kunt die iets meer tweaken. Als je kunt voorstellen dat je standaard API's hebt, die zijn niet altijd mogelijk voor jouw eigen situatie. Je hebt bijvoorbeeld je eigen afbeeldingen die niet zo makkelijk of goed gebruikt worden. Daar is nu mogelijkheid om daar ook een aantal customizations in toe te voegen, zodat het meer toepasbaar is voor jouw applicatie. En uiteindelijk kun je daar ook gewoon een REST API van maken die je weer kunt aanroepen in jouw applicatie. Vervolgens heb je de mogelijkheid om Azure Machine Learning Studio te gebruiken. Nou, je ziet daar onder andere URL om die Machine Learning Studio aan te roepen en in je webbrowser daar de mogelijkheden van te gebruiken. Het is eigenlijk een soort visuele interface waar je je eigen machine learning configuraties in kunt stoppen. Ik zal er zo meteen een demo van geven. Biedt ook ondersteuning voor R en Python, dus je kunt daar eventueel ook al je eigen programmeerdingetjes aan toevoegen. En ook dat model wat je daarin bouwt kun je weer omzetten naar een REST API. En tenslotte kun je dan eigenlijk, als je machine learning wil toepassen, beginnen met eigenlijk zelf programmeren. En dan kun je dus de Cognitive Toolkit gebruiken.
Of bijvoorbeeld TensorFlow van Google. Dat zijn, nou ja, eigenlijk frameworks die je kunt gebruiken om machine learning toe te passen. Nou ja, het is wat complexer om te doen, maar je hebt ook veel meer krachtige scenario's die je daarmee kunt uitwerken. En ja, voordeel is natuurlijk dat het is gewoon een framework waarvan je niet een API in de cloud hoeft aan te roepen. Je kunt die code ook gewoon lokaal draaien. In het kort nog even daar een samenvatting van. Je API, dat is gewoon plug-in en gebruiken. Het is heel snel ontwikkelen, maar is toch wat minder flexibel. En de leercurve is gewoon super laag. Het is echt aanroepen en klaar. De custom API's, nog steeds snel ontwikkelen. Iets meer flexibiliteit en ook een lage leercurve. En nou ja, zo zie je Azure Machine Learning iets minder snel ontwikkelen, alleen krijg je steeds meer flexibiliteit. Dus dat is een beetje de afweging die je kunt maken. In deze drie kwartier wil ik het voornamelijk over de eerste drie varianten hebben. Dus de API's en Azure Machine Learning. Het handmatig gaan toepassen van die frameworks, dat kom ik niet aan toe. Het eerste stap is dan die Microsoft Cognitive Services gebruiken. Nou ja, zoals ik al zei, het zijn vijf categorieën en eigenlijk daarna is de laatste is nog de labs. En de vijf categorieën zijn dus vision, speech, language, knowledge en search. En de API's die je daar dan onder ziet, nou, ik ga ze niet allemaal benoemen, maar even snel tussendoor. Computer vision, afbeeldingen kunnen bekijken en dat de computer kan zeggen wat daarop staat. Emotie detecteren in afbeeldingen van mensen. De Face API om gezichten te kunnen herkennen en dat soort dingen. De speech is een prachtig mooie API, maar in ieder geval nog niet beschikbaar in het Nederlands. Dus dan zitten we al vast aan Engels. Dat is op zich voor de meeste mensen wel jammer, denk ik. En nou ja, die sla ik eigenlijk ook in deze presentatie even meer over, omdat het in het Engels lastig is. Tenminste, het is iets lastiger om toe te passen in de meeste Nederlandse applicaties. Want vaak wil je in Nederlands ook in ieder geval Nederlands kunnen ondersteunen en niet alleen Engels kunnen ondersteunen. De language ondersteuning is wel, en dat gaat er voornamelijk om tekstondersteuning, die is wel gewoon in het Nederlands, dus daar kunnen we wel wat mee aan de slag. Onder andere een spelling checker die je toe kunt passen in je eigen applicaties. Tekstanalyse, waarbij die zelf kan bepalen wat voor onderwerp erin zit, of in ieder geval ook het sentiment bepalen in die tekst. En nou ja, onder andere heb je ook nog iets met je content die je zelf kunt bepalen van hey, er staan misschien wat rare woorden en dat soort dingen, dan kan die jou mee helpen. De kennis, daar zit onder andere de recommendation API in, waarin jij op basis van een bepaalde dataset recommendations kan laten geven door die API aan mensen. Van nou ja, mensen kochten ook op basis van die dataset. En de laatste API's van search, zeg maar, ja, nee, dat hoeft niet zoveel over uit te leggen. Volgens mij is die tekst heel zo duidelijk. De Bing Search API's kun je daarbij aanroepen. De laatste labs, dat zijn eigenlijk nieuwe, kleine projectjes waar Microsoft mee bezig is. Project Praag is wel een grappige, daarbij kun je, je moet een speciale webcam hebben met de Kinect of een Logitech 3D webcam. En daarmee kan hij dan handgebaren en dat soort dingen heel goed signaleren en daarop acteren eventueel. En de andere projecten die erbij zijn gaan, voornamelijk een beetje over geo dingetjes. Dus onder andere locatiebepaling en op basis van satellietbeelden kunnen bekijken wat voor type grond er is en dat soort dingen. En bepalen van afstanden daartussen. Dus dat een beetje over de API's die je direct kunt aanroepen. Daarnaast had ik over de custom API's. En van de meeste API's zijn in ieder geval ondersteuning om te gaan customizen. Dus die vision service heb je de mogelijkheid om je eigen afbeeldingen te uploaden en die te taggen en die een model van te laten creëren. De custom speech service heeft onder andere de mogelijkheid om ook een aantal dialecten te kunnen gebruiken. Dus als iemand niet perfect Engels spreekt bijvoorbeeld, dat hij ook jouw eigen dialecten daaraan toe kan voegen en wel ook beter herkend kan worden. En de text language understanding heb je ook de mogelijkheid om bijvoorbeeld je eigen lijst van woorden toe te voegen aan die machine learning om te zeggen van hey, hou ook hier rekening mee. Hou bijvoorbeeld rekening met mijn concurrenten en dat soort dingen. Dat meer een pop-up komt van hey, let op, in deze tekst komen mijn concurrenten veel voor of dat soort dingen. Misschien wil je dat weten. En nou ja, de decision service kun je ook customizen op je eigen beslissingen en de custom search. Laten we beginnen bij de Vision API. Even kleine voorbeelden in Sheets en daarna gaan we zo snel mogelijk in code. Dus Analyze Image is een van de eerste API's die we kunnen gaan gebruiken.
De afbeelding hiernaast kan hij dus zelf controleren en dan kan dan kijken van hey, deze type image is geen clip art, is geen tekening en het is niet in zwart-wit. Nou, dit is nog vrij eenvoudig, denk ik. Kunnen we zelf ook vrij makkelijk nog opbouwen. De volgende is kijken op die afbeelding. Hey, wat staat erop? En daarvan zegt hij van ja, ik zie hier dat dit in de categorie people swimming valt. En hij is daar niet heel erg vertrouwd over, want je ziet er eigenlijk dat hij maar 0,09%, dus nog geen 10% vertrouwen heeft over dat het er inderdaad is. Dus hij heeft er wel wat moeite mee. Maar hij kan ook bepalen dat hier geen adult content, content op staat. Wat op zich, hij zegt er 18% vertrouwen van, nou ja, dat denk ik dat dat zo is. Nou ja, op zich is het wel grappig voor zo'n plaatje. Je ziet natuurlijk wel bijna een naakte man, maar ja, het is natuurlijk geen adult content. Dus op zich vind ik dat hij hier wel gelijk heeft. Dit moet iedereen op zich nog wel aan kunnen. Daarnaast kan hij gezichten dus herkennen. Hij kan bepalen op basis van een kadertje van, hey, daar staat het gezicht op deze afbeelding. Hoe oud is iemand en dat het een man of een vrouw is en dat soort dingen. En hij kan eventueel nog wat kleuren bepalen van die afbeelding. En dat kan bijvoorbeeld handig zijn dat als je ziet, dit is een vrij lichte foto. Dat als je de teksten op wil projecteren, bijvoorbeeld als je een nieuwe site hebt en je wil daar een tekst op hebben. En je wil daar een witte titel op hebben, ja, dan valt die bijna weg. Maar als je weet van oké, het is voornamelijk een witte foto, dan kan ik als accentcolor zwart gebruiken. En dan zie ik altijd nog mijn tekst bovenop die afbeelding. Hij heeft de mogelijkheid om OCR-scanning te doen. Dus als je bijvoorbeeld deze afbeelding geeft, kan hij daarvan een JSON-object teruggeven. En zegt hij dus dat hij bijvoorbeeld de bovenste regel wat ernaast staat, live is like. En hij kan daar vierkantjes omtekenen van, hey, daar staan die woorden. Zodat je die zelf daar eventueel uit kunt knippen of iets dergelijks. De volgende is de Emotion API. Zit ook een beetje in die face en dat soort dingen. En daar kan hij dus ook weer gezichten van herkennen en bepalen of iemand verbaasd is, of bang is, of blij is, of enzovoort. En als laatste die Face API, heb ik het van net al een paar keer over gesproken. Wat hier nog bijzonder aan is, is dat je aan de Face API ook je eigen gezicht kunt toevoegen. Dus je kunt eigenlijk je foto's van je eigen gezicht uploaden en bij zeggen van, hey, dit is Ilko Koster. En voortaan als jij bijvoorbeeld voor een webcam staat, ziet hij automatisch van, hey, dat is Ilko Koster, welkom Ilko Koster. Je zal een soort mogelijkheid krijgen voor een simpele security check. Ik zou dat niet gebruiken, want als je een afbeelding voordoet, kan hij dat ook doen. Maar voor een eerste check gewoon eventjes, hey, wie komt hier binnen? Dan is dat best handig om bijvoorbeeld iemand te kunnen begroeten van, oké, het is die persoon. En hij kan ook op basis van die afbeelding van jouw gezicht, kan hij dus eventueel kijken van, hey, op al deze foto's sta jij ook. Dus je kan dat ook groeperen. Dat kan hij ook hier met die API. Goed, hoe doen we dat dan? Een stukje code. Het kan in principe, je kan ook gewoon een NuGet package downloaden en dan kun je ongeveer in twee regels kun je ongeveer hetzelfde doen. Maar dit is, nou ja, vrij plain onder water. Wat doet hij nou eigenlijk? Je doet eigenlijk gewoon een HTTP call naar een URL. Je moet daarbij een subscription key meegeven, want je hebt wel een gratis stukje, maar in principe als je het meer gaat gebruiken moet je ook iets gaan betalen. En dat is dan per 1000 calls soms een dollar of dat soort dingen. En als je dat hebt gedaan kun je je data posten. Wat ik hier doe is eigenlijk alleen maar de URL van een afbeelding posten, maar je kunt eventueel ook de binary data van de hele afbeelding gewoon meeposten. En wat je terugkrijgt is een JSON object met informatie erover. Nou, zodat we gaan bekijken. Als eerste de keys. Hoe kom je dan aan die keys? De subscription keys kun je ophalen door in de Azure portal te gaan starten naar AI Cognitive Services en bijvoorbeeld de Computer Vision API. Nou, dan kun je dat gewoon invullen en dan maakt hij dat aan. Je kan hier nog zien bij de pricing. Je ziet hier dat de free tier op dit moment al niet kan gebruiken, omdat ik deze API al heb aangemaakt. En je mag maar één free tier aanmaken, anders kun je natuurlijk 100.000 van die free tiers aanmaken. Je ziet dat dan kun je omswitchen naar een standard tier en dan betaal je per 1000 calls die je daar naartoe maakt, betaal je $1. En je ziet dan dat je 10 calls per seconde kunt uitvoeren. Nou, zo kun je al die API's aanmaken en daar naartoe gaat, bijvoorbeeld bij een van die API's, dan kun je hier onder keys, als je daarop klikt, krijg je gewoon een scherm waar je een korte key krijgt te zien, ongeveer een GUID zeg maar, en met die GUID kun je dan in die API invullen, in je header meegeven en dan werkt dat. Ik laat hem nu niet zien, want dan kan iedereen die van mij gebruiken. Dit is een voorbeeldje van hoe die code dan werkt. Nou ja, eigenlijk is dit ongeveer diezelfde code die ik zo net heb laten zien in de sheet.
Wat hij dus doet is diezelfde call, de subscription key heb ik hier bovenin gezet en niet zichtbaar. En hij post dus het JSON bericht, geeft hij terug als resultaat. En ik heb een pagina gemaakt waar ik eventueel een linkje en een aantal voorbeelden. En hier een stukje jQuery waarmee ik het JSON document parse en wat resultaat kan tonen. Dan even een voorbeeldje te laten zien van de code, dat het ook echt werkt. Heel succesvol. Eerste pagina. Hier heb ik Vision. Ik heb een aantal voorbeelden. We kunnen zometeen even ergens anders even kijken naar wat voorbeeldfoto's. Dus bijvoorbeeld deze kat pak. Hij gaat nu, heeft gewoon een afbeelding ergens op het internet stond en dan vindt hij a cat sits on the branch of a tree. Hij zegt dan, hij is 83% eigenlijk zeker daarvan. En ik heb hier ook nog even de tags die hij zelf van die image heeft gevonden, heb ik hier nog even neergezet. En de tags zijn dus de dingen als sitting, white, cat enzovoort. Als je al je foto's op deze manier tagt, zou je dus een makkelijk zoeksysteem kunnen vinden van geef mij alle foto's waar cat op staat en dat soort dingen. De tags zijn niet altijd even briljant. Soms zit er wel dat ik het idee heb van, ik zet dat woordje er ook maar bij, want misschien staat het wel op. Het lijkt wel een beetje een gokser nu en dan. Maar ik denk wel dat het heel goed kan helpen als je zegt van, hey, ik wil dingen over een cat hebben en dat soort dingen. Dat die foto's in ieder geval sneller kan vinden dan dat je alle foto's gewoon moet bekijken. Want hoe moet je het anders vinden? Deze van de fiets vond ik op zich wel aardig. Een vrij drukke foto met veel kleuren en zo. En fiets van de voorkant. En toch weet hij wel van, person riding a bicycle. En ook dat het in een city is. En ook beroemde mensen kan hij gewoon zelf ontdekken. Dus hij weet inderdaad echt dat dit Dawson Cruise is. En alle filmmensen en dat soort dingen kan hij wel vinden. Toch Eberhard van der Laan. Deze foto vond ik wel, afgelopen week. Deze kan hij dus niet, misschien wel met de hand, dat hij niet helemaal kan herkennen wat voor gezicht het is. Zegt hij alleen maar, a couple of people that are talking to each other. Als ik dan gewoon Wiki de Eberhard foto pak, waar hij gewoon rechtop voor staat, dan ziet hij wel gewoon dat het Eberhard van der Laan is, wearing a suit and tie. Deze vond ik nogal interessant. Een vliegtuig. Ik dacht van, het is een beetje een abstracte foto. Maar ook van zulke foto's kan hij dus wel met 40% zekerheid nog zeggen van, hier is er echt een plane flying in the air. Als je kijkt dan in de tag, ziet hij nog wel dat hij onder andere ook water, large enzovoort pakt. En skiing inderdaad, dat soort dingen. Ja, hij vindt wat tags die niet altijd ideaal zijn, maar op zich vind ik best knap dat hij dat soort foto's in ieder geval al zo kan taggen. Ja, en die laatste vliegtuig... zich een man standing next to a plane. Het was toch een oud vliegtuig en zo, maar ook dat snapt hij nog wel. Iets verder. Om te zeggen van, ik heb mijn eigen foto's, kunnen we hier ook wel eens kijken. Die, dat is geen foto. Deze foto is een tekening. Copy link address. Dat bijvoorbeeld pakken. Dan zegt hij, spannend. Dankjewel. Copy image address natuurlijk. Excuus. Zegt hij, screenshot over videogame. Dat was toch niet helemaal. Misschien is dit ook wel een hele kleine afbeelding trouwens. Ik heb niet een aantal pixels. Ik weet niet of ik hier deze nou pak. Dat maakt natuurlijk wel uit als je heel weinig pixels hebt of meer pixels. Even kijken of hier, want het is niet zo'n hele grote. XXL, komt hij er dan? A drawing of person. Komt er in ieder geval weer in de buurt. Maar het snapt natuurlijk wel dat het een heel klein afbeelding is, dat de kwaliteit gewoon een stuk minder is dan als een grotere afbeelding. Even nog meer. Zoek op een dijsselbloem. Copy image address. Kan die herkennen? Is die bekend genoeg? Ja, hij zegt echt dat het Jeroen Dijsselbloem is. Hij weet inderdaad gewoon echt die persoon. Ik kan die gewoon herkennen. Die heeft hij zelf er al in zitten. Dus dat is afbeeldingen kunnen herkennen. Een andere mogelijkheid is content moderation. Dus stel je hebt gewoon een stukje tekst, dan wil je daar ook wat meer context omheen hebben. Of in ieder geval wat hulp kunnen hebben. Ik heb hier een aantal voorbeelden. De eerste voorbeeld is een tekst met een aantal fouten erin. Ik heb fouten verkeerd om en automatisch verkeerd om. Die kan die zelf
oplossen. Dus wat hij doet is, ik stuur de tekst naartoe en hij komt terug met een JSON-document waar eigenlijk drie keer het in staat. Is dat van deze heb jij opgestuurd. En dan gaat hij daar zelf al een kleine aanpassing van maken. En ik heb hier de property van automatisch aangepaste tekst terug. Dus die hoef je natuurlijk niet beslist te gebruiken, want hij heeft geen suggesties. Maar hij kan hier in ieder geval een aantal spellingvoorbeelden voor jou oplossen. Voorbeeld 2, hij kan onder andere in teksten kan hij informatie over personen terugvinden. En deze content moderation service is echt nog in preview. Maar het is de bedoeling, en in het Engels werkt het iets beter, om in ieder geval informatie van personen, dus als je iets intikt van hey, dit is mijn telefoonnummer, mijn e-mailadres, mijn IP-adres of mijn huisadres en dat soort dingen, dat hij dat gewoon kan detecteren, die dingen, en uit de tekst kan halen van hey, let op, vanaf, dus als die staat, is karakter 33 in de tekst staat deze tekst en ik verwacht eigenlijk, en hij heeft in properties geeft hij aan van hey, deze tekst staat er en ik heb hier aangegeven van wat ik verwacht dat er eigenlijk staat, suspected, dat daar ilko@gmail.com staat. En zo kun je er zelf ook dan toevoegen. J. de Vries, bijvoorbeeld, @live.nl. Als je die analyse doet, dan vindt hij ook dat soort e-mailadressen. Ik heb het ook geprobeerd met telefoonnummers. Maar Nederlandse telefoonnummers kan hij nog niet detecteren. Als je Amerikaanse doet hij wel. Dus als je dan vindt hij telefoonnummers die beginnen met 66 of ook wel met 3-1, maar alleen dan zegt hij alsnog wat Amerikaanse adressen en het is niet het aantal karakters in Nederland. Dus waarschijnlijk moet hij daar nog verder nog in gaan leren. Maar in het Amerikaanse dingen vindt hij daar nog iets meer in. Nou, e-mailadressen en dat soort dingen kan je in ieder geval detecteren. Dus als jij je eigen review systeem hebt, dan wil je niet dat mensen daar misschien hun e-mailadressen in gaan vullen. Kun je dat op deze manier terugvinden. Een ander voorbeeld is dat hij woorden kan vinden die we eigenlijk gewoon niet zo netjes vinden. Zoals bijvoorbeeld het eikel kan hij terugvinden van hé, daar staat het woordje eikel. En ook woorden over racistische dingen en dat soort dingen kan hij gewoon zelf al dingetjes. Bijvoorbeeld, ik vond onder andere, ik ben even creatief geweest, dat hij deze woorden kan vinden op die karakters begint hij. Dus dat kan hij zelf gewoon zeggen van hé, pas op. Dus je kan die tekst gewoon aan die API geven en teruggeven van hé, pas op, hier staan wel hele rare woorden. Je moet goed eens een keertje gaan nadenken of dit wel goed is. Laatste voorbeeld vond ik wel grappig. Voorbeeld 4, ik heb de tekst gepakt van de website van TechDays. En het gaat hier over het top evenement voor developers. Microsoft vindt zelf toch eigenlijk dat we meelopers zijn. Ja. Beetje jammer. Dus op deze manier kunnen wij gewoon API's gebruiken door gewoon simpelweg gewoon een tekstje of een afbeelding naartoe te sturen. En je krijgt gewoon een JSON document terug met informatie erover. Dat mijn eerste voorbeeld. Deze app is wel handig. Het staat gewoon in de Windows Store. Wat ik ook nog even heel kort laat zien. Intelligent Kiosk. In deze kiosk kun je in je settings kun je diezelfde keys invullen die je op Azure kunt vinden. Dus die moet je wel even zelf invullen. Maar als je dat hebt gedaan, kun je bij de demo's een aantal mooie demo's vinden. Intelligent Kiosk staat eigenlijk voor de eerste, is het eigenlijk voor de Mol kiosk. We weten allemaal, volgens mij laatste tijd is het in het nieuws geweest dat bij de NS zie je allemaal van die reclameborden. Er staat onder andere onderin zo'n cameraatje. Nou, waar is die voor bedoeld? Onder andere voor zoiets. Hij kan dus foto's maken van mensen. En als ik een foto maak, kan die vinden en zegt hij van, hey, ik kan één persoon vinden en hij kan daarnaast daar dan een recommendation voor maken van, hey, deze site is misschien interessant voor jou. Dus je mij wat ouder schat, want hij vindt me hier nog net iets jonger dan ik daadwerkelijk ben. Maar als ik boven de 40, dan zegt hij van, hey, een barbecue is wel fijn voor jou. En de URL's hiervan, die kun je zelf in de configuratieveld kun je die eventueel aanpassen. Dus zou je dit willen gebruiken? Maar op deze manier kan u dus herkennen van, oké, deze persoon is een man of vrouw. En zo oud, en hij kan dan eventueel websites of reclame tonen op basis van wie jij bent, zeg maar. Dus iets meer gericht target. Andere demo die wel gaaf is deze. Hij pakt hier gewoon mijn webcam en je ziet hier al dat hij mijn naam weet, dus Ilko Koster. Dat komt omdat ik zelf aan die Face API heb aangegeven wie ik ben. En hangt een beetje van het licht af hoe oud ik ben. Ik denk eerst dat ik ga lachen. Ja, happy, zegt hij dan. Dus hij kan ook inderdaad van emotie kan hij gewoon terugvinden op basis gewoon van deze. En als er meer mensen bij komen, dan kan er eventueel met meerdere personen
kan hij dat gewoon doen. Waarom vindt hij mijn naam? Dat is hier de face identification. Dit is dus mijn naam en dit zijn de foto's die ik heb geüpload. Ook even de zijkant. En ja, Lianne en Jaren zijn mijn dochters. Ik vond het vooral... gaat niet helemaal goed met het downloaden. Maar de meiden lijken best wel op elkaar. Op school en zo worden hun namen wel door elkaar gehaald. De Face API haalt ze niet door elkaar. Als je gewoon die foto's vindt, allebei gewoon ziet hij precies wie is. Dus vond ik wel grappig als testje om te doen. Laatste demo om mezelf voor schut te zetten. Kunnen we hier nog zelf nog dingen aan toevoegen. Je komt dus omdat hij een raster over mijn gezicht kan zetten en daar kan hij gewoon dingen op projecteren. Dus op deze manier kan hij mij aanpassen. Dus op deze manier kunnen we dat zelf aanpassen. Genoeg voor lul gezet. Deze app kun je dus gewoon downloaden in de Windows Store. Wat grappig is dat de code... de code is gewoon op GitHub. Dus deze hele applicatie kun je gewoon op GitHub terugvinden en eventueel eigen applicatie eruit slopen en je eigen dingetjes mee maken. Dus dat eigenlijk over de Vision API's en een stukje over de tekst API's. De volgende stap is, dit zijn mooie API's en die afbeelding is hartstikke leuk als je inderdaad Jeroen Dijsselbloem zou willen herkennen. Maar voor je eigen applicatie zit je waarschijnlijk nog net dat je denkt van ja leuk, maar dat vliegtuig, ja, het is half, het is nog net niet goed genoeg. Dus dan wil je eigenlijk die custom Vision API gebruiken. Je wil je eigen afbeeldingen uploaden en die laten trainen en daar tags aan maken en zorgen dat hij die goed kan vinden. Nou, daar heb je dus die custom Vision API voor. Heb je nog een andere slide? Nee. Dit was de enige slide, dus gaan we gelijk weer door naar de demo's. Custom Vision API. URL hiervan is customvision.ai. Daar kun je dus gewoon afbeeldingen uploaden. Ik heb hier wat afbeeldingen van fruit toegevoegd. Dus je ziet, als je bijvoorbeeld de aardbei, heb ik alleen maar de tag aardbei aangegeven. Nou, enzovoort. Sinaasappel, enzovoort. En, je raadt het niet, banaan. Gewoon afbeeldingen uploaden met tags. Vervolgens druk je op de trainknop en dan gaat dan al die afbeeldingen voor jou trainen. En uiteindelijk kom je dan op een resultaat uit van die afbeeldingen. De precision is waarbij die zegt van hey, dit model is inderdaad wel redelijk fittend voor deze afbeelding. Ik denk dat dit wel aardig kan werken. De recall is dat hij jouw afbeelding niet heeft gebruikt. Heeft hij zelf ook getest tegen andere afbeeldingen en toen vond hij dat eigenlijk maar 81% correct was. Dus het is hier en daar wel goed, maar nog niet perfect. Maar het is in ieder geval een aardig model om mee te starten. Uiteraard kun je hier ook weer een API van laten maken. Je hebt een prediction URL en dat is eigenlijk gewoon weer hetzelfde als die andere calls. Je hebt een URL, je hebt een key, en die staat hier dan wel. En nou, je kunt in de body weer diezelfde URL's meegeven en dat werkt op dezelfde manier. Hoe werkt dit dan? Nou, als je een quick test doet, dus die afbeeldingen, en ik heb hier een afbeelding van een banaan, dan kan hij hier aangeven van de tekst die ik zelf heb aangegeven, dan vindt hij toch wel 90% zeker dat dit een banaan is. Wel grappig, met twee werd het al wat lastiger, als je twee verschillende hebt. Ik heb geen foto's van fruit apart gedaan. Dus als je deze toevoegt, van oké, dan kan die dat voortaan wel. Maar ik heb alleen maar of een aardbei of een appel. Dus hij moest echt bepalen van welke doe ik dan. 77% zegt hij toch nog de aardbei. En maar 30% van, ik zie ook nog iets van een appel erin. Nog bijzondere werd eigenlijk dat als je... foto's. Ik heb alleen dus het fruit zelf en nooit iets met mensen erop gedaan. Dus als ik dat soort foto's toevoeg, dan vindt hij toch even jammer, maar dan komt hij eigenlijk van ja, 6% dat het een aardbei is. En je ziet misschien heel duidelijk, maar het meisje heeft een kleine appel in de hand. En waarschijnlijk omdat ze een rood jurkje draagt, denkt hij van ja, het zou misschien wel een aardbei kunnen zijn. Maar dat soort dingen kan hij dus niet goed genoeg detecteren. Maar dat zou wel kunnen als ik ook dat soort foto's van mensen zou gaan toevoegen. Dan kan hij dat soort dingen natuurlijk ook beter vinden. Maar ik heb alleen fruit zelf met verschillende dingen toegevoegd. En dan kan hij dat soort dingen goed vinden. Alle andere dingen zal hij niet goed vinden. En als je hier bijvoorbeeld alleen maar een auto of iets toevoegt, dan zal hij waarschijnlijk al die waarden voor die tags bijna op 0% komen. Van ja, ik weet het niet. En als het een groene auto is, zegt hij misschien of dat een appel is. Maar op deze manier, als je je eigen afbeeldingen hebt en je zegt van ik wil deze heel snel en goed kunnen selecteren, kun je deze API dus super simpel gebruiken. Je hoeft niet te programmeren, het is een kwestie van afbeeldingen erin stoppen, taggen,
trainen en te gebruiken. Dus dat is het customizen van bestaande API's, zodat het meer toepasbaar is voor je eigen afbeeldingen. Als laatste, ik zie dat de tijd ook al aardig begint door te lopen. Als laatste wil ik nog even snel de Azure Machine Learning Studio gebruiken. In het begin zet ik erbij, het is breed inzetbaar, dus je kunt hier inderdaad ook met Python en zo je eigen dingetjes meer aan toe gaan programmeren. Maar waar het vooral handig voor is, is die anomaly detection, dus het detecteren van ongebruikelijke events. Classification en clustering. Ja, het verschil is bij classification, dan organiseer je data in gedefinieerde klassen. Dus je kunt zelf klassen definiëren van oké, dan moet die dan invallen en dan kan die dat gaan doen. En clustering is dat hij eigenlijk unsupervised learning, dat hij zelf kan bepalen van ja, in deze data kan ik zelf zeggen dat hij daar verschillen ziet. Dus hij kan dan zelf een klassificering gaan aanmaken. En als laatste kan hij dan regressie gebruiken. En dat is voorspellen gebaseerd op ja, eigenlijk historische data. Dus je geeft hem een bak met data en aan de hand van die data kan hij voorspellen voor andere dingen. Hoe werkt dat dan als je de laatste regressie kijkt? Ik ga even wat sneller, want de tijd zit er bijna op. Bijvoorbeeld de waarde bepalen van een auto. Nou, ik heb hier een aantal kolommen. Nou, wat logisch is, je merk, type, bouwjaar, brandstof. De getallen moet je niet kijken, ik heb zo wat ingevuld. Het zal enigszins in die hoek zitten, maar het is meer naar een ideetje. Het voorbeeld gaat erom dus dat je aan de hand van die gegevens kunt bepalen van oké, gegeven een merktype, bouwjaar, brandstof en kilometerstand, wat zou dan de prijs ongeveer kunnen zijn? En voor dit voorbeeld is het misschien niet zo heel ideaal, maar je kunt jezelf vast wel bedenken dat je wat andere data hebt waarbij je zegt, gegeven al deze kolommen, wat is dan die ene kolom? En die moet je dus eerst wel in je model, in je voorbeelddata meegeven, maar op basis daarvan kan hij dan een voorspelling doen voor die kolom. Hoe werkt dat dan? Even kijken. Hier heb ik dat. Nee. Hier heb ik Azure Machine Learning Studio opstaan. Ik zal dit even snel sluiten. Wat je doet is hier ook visueel gewoon weer een aantal elementen gewoon op een soort canvas zetten. En daar kun je dan zelf mee aan de slag gaan. Wat ik hier heb is de data. En die komt hier uit een CSV-faaltje, maar dat kan ook gewoon uit een Azure SQL database of dat soort bronnen al komen. En de data die hierin staat is inderdaad van je auto's, wat voor type, gas, benzine is dat dan, en diesel, enzovoort. En zo zijn er heel veel kolommen die heeft. En wat hij als eerste kan doen is, je ziet hier onderaan dat er een aantal kolommen niet zijn, is dat je de data eerst even moet manipuleren om te zorgen dat het goede data is. Als er bijvoorbeeld een aantal kolommen zijn, dan wil je die misschien gewoon die records weglaten of eventueel misschien zelfs aanvullen, dat soort dingen. Het belangrijkste bij machine learning is goede data, dus zorg ervoor dat je die data eerst op orde hebt. En dat kun je dus doen door een extra elementje erop te gooien, bijvoorbeeld select columns in dataset, als een aantal columns niet interessant zijn. Dan zet je die erop, zeg je die kolom wil ik vanaf nu niet meer mee hebben. Clean missing data, wat ik hier doe, is eigenlijk zeggen van ja, als er ergens een van die kolommen leeg is, laat dat record maar even weg, want dan is die niet interessant. En ik doe daarna nog een kolom, omdat ik moest wat minder kolommen hebben. En vervolgens doe ik een split van de data. En de split is nodig om eigenlijk het te gaan testen tussen het trainen en het scoren van een model. Dus wat ik bij de split data doe, is zeg van al die records, daarvan wil ik 75% hebben om te trainen. En ik wil 25% van die data hebben om te testen of mijn model daadwerkelijk wel klopt. Wat ik vervolgens doe is een formule, of eigenlijk een algoritme pakken. En ik gebruik hier lineaire regressie. En wat dat inhoudt is eigenlijk heel simpel. Als ik hier de data heb, dan kan hij daar gewoon een streep tussen trekken en op basis van die streep gaat hij dus een voorspelling doen. Dus op basis van al die datapunten gaat hij daar een streep door trekken en dat wordt dan voorspelde waarde. Lineaire regressie is eigenlijk de meest eenvoudige, maar hij kan ook veel ingewikkeldere andere type regressies doen. En dan kan hij dus wel meer een lijn vinden. Hoe vaker hij dit dan daardoor gaat breken, kan hij een betere lijn vinden en betere voorspelling doen. Dit is de meest simpele en de meest snelle lineaire regressie. Als ik dan hier de data heb en visualize, dan heeft hij hier mijn uiteindelijke data. En als ik dan bijvoorbeeld de engine power
en die bijvoorbeeld wil koppelen aan de horsepower, dan zie je dat je daar zo'nzelfde soort dingetje kunt en dan kan die dan zo'n lijn gaan tussen gaan maken. En het grappige is natuurlijk van deze, als je dit model hebt en die dataset en die koppelt die bijvoorbeeld aan een SQL server, waarbij je elke dag nieuwe data toevoegt, kun je elke dag opnieuw het model laten verbeteren en eenvoudig zorgen dat je model steeds beter wordt. En als je dan train model doet en je score model doet, dan kom je uiteindelijk kun je dat model evalueren. Het evalueren kun je ook gebruiken. Ik gebruik hier dus maar één algoritme, namelijk lineaire regressie. Maar je kunt eventueel ook meerdere modellen naast elkaar zetten en dan het tegen elkaar oplaten, eigenlijk testen. En kun je bij evaluate model, dus dan kun je dan een andere kopjes allemaal naast zetten, kun je eventueel kijken van hey, dat model werkt beter dan het andere model. Dus op die manier kun je zonder echt heel veel te weten over die algoritme, kun je toch uitvinden welk model dan het beste is. Voor dit soort dingen, in principe is het makkelijk heen en weer slepen en zo. Maar als je hier echt goed gebruik van wil maken, dan zal ik vooral even kijken van ga je eerst het boekje over machine learning voor dummies even doorlezen om te kijken van dat dit soort algoritmes, zoals lineaire regressie, wat dat precies inhoudt en waarom dat zo werkt dus. Je ziet hier onder machine learning, naturalized model, zie je onder andere diezelfde type weer terugkomen. En onder regressie zie je heel veel ook andere algoritmes die je ernaast kunt zetten en eventueel daartegen kunt trainen. De dataset die hierin zit is heel klein, het is ongeveer 200 records, dus hij zal ook nooit echt een goede voorspelling maken. Maar je kunt hier eventueel ook nog even kijken van evaluate model. Dat hij zegt van op basis hiervan kan ik ongeveer 91% zekerheid ongeveer zeggen dat klopt. Maar hij zegt ook dat hij er ongeveer wel €1600 naast kan zitten dat hij het ging trainen. Dus dat is nogal aardig verschil op een autootje. Maar goed, zoals ik zei, dit is een lineaire regressie. Daar krijg je nooit het beste model uit voor dit soort dingen. Dus het hangt een beetje van je dataset af welke algoritme je moet gaan gebruiken. Dus je moet al steeds meer iets meer gaan nadenken. Want op zich is dit nog steeds eenvoudig natuurlijk toe te passen. En ook dit soort projecten kun jij daarnaast eenvoudig een webservice van genereren en gewoon gaan gebruiken. Mijn tijd zit er eigenlijk wel op. Ik zal al 5 minuten overheen. Dus ik wou het hier ongeveer bij laten. Heb ik nog... want ik was natuurlijk... dat is waar ook. Ik dacht dat ik veel eerder begonnen was. Dan heb ik me dus in de tijd een beetje verkeken. En daarom iets te snel gegaan in het laatste stukje. Eigenlijk was dit voornamelijk ook wel ongeveer wat ik wilde vertellen. Als laatste heb je hier nog een aantal interessante sites om hier zelf mee van start te gaan. Dus de Cognitive Services. De eerste link is echt de mogelijkheid om zelf die API's te kunnen gebruiken. De Machine Learning Studio. En de onderste is dus de Git repository voor de Intelligent Kiosk. Dan heb ik in ieder geval nog 10 minuten voor vragen. Dus kom maar op. Je zei net over het opnieuw leren van je model. Als je een server database erachter hangt, voeg je dan wel nog steeds data toe of verander je de complete set? Ja, de vraag is inderdaad van als ik nou een SQL server toevoeg, is die dataset dan elke keer weer opnieuw? In principe gaat hij opnieuw dat model weer leren. Dus hij gaat dan inderdaad de hele dataset weer opnieuw gebruiken om te leren. Wat hij eigenlijk doet is, je hebt die hele recordset gebruikt hij dan weer opnieuw om elke keer dat model opnieuw te trainen. Je hebt hem hier en eigenlijk wat je kunt doen is, je kunt hier nu een API van genereren en dan gaat hij het gewoon doen op het model wat je op dat moment al had gedraaid. En als je dan zegt ik wil morgen opnieuw dat model doen, dan moet je het model hier dus echt zelf even opnieuw runnen. En dan gaat hij die hele dataset opnieuw pakken en dan gaat hij daar opnieuw helemaal een training over doen. En dan kun je dat gebruiken. Dus typisch zou je dat misschien 1 keer in de week misschien een keertje doen. Zeggen van, of misschien 1 keer in de maand van ik heb nu echt een belangrijk stukje nieuw stuk data. Dan ga ik het opnieuw doen. Dus ja. Ja. Nee, voor dit soort dingen is het voornamelijk dat je het echt online moet gebruiken. Je kunt niet dit model eenvoudig eruit halen. Nee. Dus je moet hem online gebruiken. Hier. Voor zover ik weet. Ja. Zijn er andere vragen?
Geen vragen? Mensen nog dingen testen? Niks? Oké, nou ja. Helaas ging het laatste stukje dus iets snel, omdat ik dacht dat ik qua tijd er ongeveer doorheen was. Mijn sample staat nog niet online inderdaad. Ik kan hem op zich wel op Git nog zitten. Dat is op zich wel. Maar dan ga ik wel die API keys eruit slopen inderdaad. En,